Valentijnsdag, de dag van de liefde. Ik heb wel eens anonieme brieven verstuurd. Ik had ik wel eens in kregen. Ik ben heel benieuwd wat de meeste keer op stritten. Wat die om Valentijnsdag doen. Geweldig. Hé, mag ik iemand vragen? Ja, wist. Nou, mooi. Ja, wist, zei het er. Nou, hoe is het met jou, meneer? Het is goed, hartstikke goed. Maar jou? Ja, hartstikke best. Mooi zo. Ik vraag je, hè, hast je al wat betocht voor Valentijnsdag? Ja, ik moet werken. Ja, ik weet het. Spietig, hè? Hadden wij nog maar leven te krijgen. Nee, helaas niet. Maar ja, hè? Zie wel. Oh ja? Ja. Maar hast je hier voor Valentijn? Is het sturen? Is het wat dwan? Of? Nee, ik wil gewoon na het werk lekker chillen thuis. Misschien daarvoor nog even naar sportskwallen, dus ja. Helaas. Kom ik geen liefde in voor? Nee, helaas. De dag van de liefde, hè, Valentijnsdag. Ja, klopt, maar ja. Nee, dat weet ik niet. Ja, dat is kon wel. Ja, ik weet het. Kan je nog helpen misschien? Want... Ja, drop je step. Dan, dan kun je me toevoegen. En dan, ja. Maar goed, ik jij die boorvrouw die het woord met Valentijnsdag dan. Nou, op Valentijnsdag zelf net, maar de dag daarna wel. Dus dat is leuk. Wat is het dan? Ik sta naar de filmtap. Naar Marty Supreme. Dat is heel leuk. Ja. Maar die Valentijn dan? Ja, mijn Valentijn. Oh ja, die weet het zelf ook al net. Ja, hij weet het zelf ook. Het is vaak een beetje mijn Valentijnsdag wat anoniem, hè? Dat je vaak anoniem een briefje stuurt of zo. Hast je dat wel eens dingen? Nee, dat ga ik nog nooit hier zelf. Nee. Of misschien een keer krijgen, anoniem. Zo van, een bericht of een brief of een iets. Ik had wel een keer een roos gekregen, maar ik wist wel van wie het kwam. Dus, Dat zie je gewoon bij of... nou, dat die diegene wie zijn. Zijn we ook het dan net? Nee, eigenlijk dat nee. Maar goed, nou goed, leuk naar de film. En jou? Nee, ik heb geen plan voor Valentijn. Maar misschien kreeg je wel wat, hè, op Valentijnsdag. Nee, denk ik net. Een geheime aanbidder. Nou, vast net. Vast net, wat dan? Nee, ik weet net. Ik denk het net. Ik denk net dat er een geheime aanbidder is die misschien een kaart sturen wil of een roos of iets oors. Nee, dat denk ik net. Ik vind het echt een beetje sneu. Ja, nee, ik vind het wel prima. Wie maakt net uit. Net echt. Je zelf misschien nog wat versturen. Nee. Was het net? Nee, dat hoeft voor mij net. Ik vind het net zo'n bijzondere dag. Dat ken ik. Bezig nog. Nou, succes in elk geval, hè? Ontzettend. Dank je. Hoi, ja. Nou, werk ze, hè? En werk zo'n Valentijnsdag, hè? Ja, kom goed. Oké, hoi. Goeiedag, meneer. Mag ik jou wat vragen? Mag ik u wat vragen? Je vraagt maar en dan weg, jongen. Hebt u wel eens wat gedaan met Valentijnsdag? Ga weg, niks van de blij thuis. Ja, ik wel. Want dat is mijn volste druk, jongen. Te druk. Natuurlijk. Wat denk jij dan? Maar hebt u nooit een keer een kaartje van iemand gehad? Misschien anoniem? Nee, niks. Nee, dan moet je hier niet wezen. Echt niet. Of misschien had u zelfs wel een keer gehad dat u verliefd was op iemand. En dat u dacht van die ga ik een kaart sturen. Nee, weg. Daar heb ik een hekel aan om te pennen. Kom nou. Ik wel. Ja, nee, dat doe ik niet. Echt niet. Als ze mij moet hebben, komen ze maar. Tuurlijk. Ja, nou duidelijk. Ja, wat dacht jij? Dank u wel. Ja. Tot ziens. Hoi. Nou ja, ik heb begrepen, je bent familie van Max Stuyvesant. Ja, klopt. Ja, klopt. Je hebt een tijdje bijgewerkt, hè? Ja, klopt ja. Ja, nou is je weer heel anders. Ja, stage erin, hè? Ja. Beviel je goed of niet? Sorry? Beviel je goed? Ja, hartstikke goed. Ja, goeie jongen. Ja, wat een nuchter weer gaat hartstikke goed. Ja, dat is ze. En vraag je meneer, heb je wel eens wat dingen met Valentijnsdag? Nee. Was in onze tijd niet, hè? Nee? Nee, dat was in onze tijd niet. Volgens mij ook niet. Nee. Dus 5 jaar terug was het niet zo. Net een keer een anoniem kaartje verstuurd of kregen misschien. Nee. Maar goed, je zei in nieuws die het weet net, maar nou dus wel. Hè? Ja, neem je nou, de vrouw, tenminste, ik weet niet hoe je relatie tussen beiden is, maar neem je de vrouw misschien op mij met Valentijnsdag? Uit eten. Oh ja? Ja, we gaan van morgen uit eten en overmorgen. Dus, 2 dagen achter elkaar. ja, achter elkaar. Oh, je neemt er even van. Ja, natuurlijk, je moet er terug van nemen. Ja. Toch of niet? Hè? Misschien neemt je ook gewoon even mij uit eten. Ja, maar niet speciaal voor Valentijnsdag, hoor. Het was maar net hoe het komt.
Weer een aanbieding. Nou, dat misschien ook wel, ja. Nou ja, dat moet tegenwoordig wel. Twee halen. Het is alles peperduur, toch? Ja. Maar ga je nog nooit een kaart krijgen met Valentijnsdag of je verstuurd? Nee, ik stuur er niet heen, hoor. Ik ben niet zo in die kaarten niet, nee. Ja, misschien ook al een... hè? Ja, jouw man anoniem een kaart sturen. Is misschien ook wel zoiets. Ja, nee, dat doe ik niet, hoor. Ik bedoel... In de tent, hè? Want dan denk je, hé, wie is dat? Ja, dat is gewoon grappig natuurlijk, hè? Om jezelf misschien wat beter in de markt te lezen. Ja, dat is ook zo. Dat is wel een goede tip trouwens. elkaar allebei een kaart sturen. Dan denk je allebei, Nee, je moet jezelf een kaart sturen. Ja, Dan krijg je dat wel... zei mij. Nee, je moet jezelf een kaart sturen, maar je krijgt wel ga je hier van een vrouw krijgen. Nou, je gaat een kaart krijgen van hier. Ik weet het, maar dat was je er niet best van. Een mooie foto erbij. Ja, een mooie dame erbij. Ja. Ja, ik zeg, ja, die ben ik tegengekomen. Ja. Ja, ik is hier, maar ja. Je hebt mijn adres. Is het ook wel eens Valentijn of niet? Sorry? Is het ook wel een Valentijn of niet? Nou, nee. Nee, ook niet, hè? Ik heb wel eens een keer wat verstuurd en ik heb wel eens een keer een kaart krijgen. Jawel. Ja, je moet het al wat. Maar toch wat. Ja, toch niet. Ja. Dan krijgen we wel, Ja. Sorry? met de kerstdagen, dan krijgen we wel een kaart. Ach ja. Maar dat is net anoniem toch wel? Nee, Nog voor een crisis ik zei net van waar. nee, dat is waar. Dat is niet anoniem. Nee, beslist niet. Maar ja, ik bedoel, ik ben iets, ja, verjaardagen, dan stuur ik meestal wel kaartjes, hoor. Anoniem? Nee, niet anoniem. Niet anoniem. Hé, van het lokwees, ik zei net van waar. Maar ook als de stad weer even in of niet? Ja, ik ben nooit sterk. Ja, ga ik mij net. Nee, ik ga naar huis. Ja, maar Max die is er niet meer, hè? Ik zie wel van... Ik ga nog wat troffen van waar Max die gezelligheid had. Die had er van, joh. Nou, waarschijnlijk wel. En van jouw zuster. En een van zijn zus, een van mijn nichtje. En want het is mijn nicht, zijn zoon. Maar hij is een goeie jongen. Hij was ze zei dat hij maar nuchter is. Zolang de nuchter is het beste man. Met de meeste toch? Ja, toch of niet? Ja, nee, ook. Nou, nog een gedaan, nog goed zijn, hè? En heel veel succes weer, hè? Tjee, wat mooi materiaal had die man. Ongelooflijk. Goeie. Meneer, hij wordt vrij of hij wordt druk? Ja, ik ben krijg een beetje kleer. Oh ja? Ja, er ben stukken op pa. Ja, wie ben ik weer op een paard, ja. Ja. En we hebben nog voor het film ook vrij mij. Ik ben ook voor een Frieslanddag aan de opnames aan het zien. Wat leuk. Ja. Maar een specifiek onderwerp, maar wat weet dan net? Ja, het was een wateroorlog. Dus ja. Die is op stuit net echt te filmen, maar... Nou, een beetje de tierden over de parallellen, zeg maar, tussen nou en wat er toen afspelen. De bestuur en dat soort dingen. Dus, Dat is kierig, want ik zei laatst van mij een Friesland-doc van die op Omroep Friesland. Dat wie net iets met asielzoekers. oh, dat kan wel kloppen, ja. Dus dat is die naam ik bij zeker. Ja. Gerco Jonker. Ja, klopt. Wat rol je in de gaten, joh? Ja, ik heb het in de gaten. Ja, Rol je in de gaten, joh? ja, ik weet het. Vraag je, gisteren goed wel met Valentijnsdag? Ja, dat is goed als het zijst. Want dat heb ik dan niks van betaald. Dus goed als het zijst. Ik zal er nog aan denken om nog wat te verzinnen. Ja, is dat verzinnen? Ja, ik moet nog wat verzinnen. Wat weet ik dan net? Dat is zo'n ding. Ik weet het net. Ik ken wel eens bij wat chocolaatjes en een bosje bloemen. Dat is een beter ideeën dan. Ja, ik heb niet schrik en die zei van ik neem mijn vrouw maar uit en 2 dagen achter elkaar. 2 dagen het achter elkaar. Oké, ja. Dan moet ze eens een woord opknappen. Want ze is wat heel van de weken. Dus ja, ik hoop dat ze nou wat opknapt. Ik hoop het ook voor die, joh. Ja, heel Of wordt helemaal niks. Nee, wordt het Nee, dan helemaal wil ik niet. gewoon erbij zitten misschien maar wat ontbijt op bed. Ja, dat Dat kan ik, ontbijt op bed. kan ik in ieder geval proberen, ja. Ja, maar dan heb ik al wel weer verplichtingen, hè. Nou ik het opneemt. Dan moet ik het uitvieren. Ja. Ik zal in ieder geval verzwaaien dat het net voor Valentijnsdag naar Boetendag komt. Dus dan... Oh, dat is mooi. Dat is mooi, ja. Dan kan het altijd naar mij vallen, ja. Ja. Nou, prima. Ik vind het van het werk al horen. Ja, nee, wie gaat geleerd, dus... En wanneer komt dit nou op de televisie? Eind april. Eind april. Eind april. Friesland ook. Ja. Dat is dan Friesland, nou dat klopt. Ja, klopt. Ja. Is gelijk gewoon. Ja, nou, succes hè? Ja, hiermee, hè. En nog een Valentijnsdag succes. Ja, hiermee. Hoi, hoi. Hoi. Jij mag je vragen? Ja. Ben je bekend met Valentijnsdag? Ja. Wat vind je van Valentijnsdag? Het is leuk. Ja, ik heb vriend, ik ga cadeau maken. Ik ga nu een cadeau kopen voor hem. Ja. En wat ga je dan kopen? Geen idee. Nog geen idee. Ik ga even kijken. Krijg je zelf dan waarschijnlijk ook nog wat of niet? Nee? Zelf krijg ik ook iets. Ja. Oh. Weet ik wel wat. Dan denk ik bloemen en
Misschien nog iets. Bloemen en nog iets. Ja. Waar kom je vandaan als ik vragen mag? Oekraïne. Ah, Oekraïne. Oh, maar je spreekt wel aardig Nederlands, toch? Dank u wel. Moeilijke taal? Ja, echt moeilijke taal. Ja. Ik ben hier bijna 4 jaar en nog steeds, ik ben aan het leren Nederlandse taal. Oké, 4 jaar. Dus is het een beetje leuk in Nederland? Natuurlijk, ja. Goede mensen, goede werk, goede land. Ja, zo. En je zegt, ik heb een vriend. Komt hij uit Oekraïne of komt hij uit Nederland? Oekraïne, ja. Wij hebben hier kennis gemaakt. Ja? Dus je bent jouw vriend tegengekomen hier in Nederland? Ja, ook door de oorlog. Ja. Zo. Nou, fijne Valentijnsdag dan. Dank u wel, jij ook. Dankjewel. Hoi. Hoi, mag ik je wat vragen? Ik maak je een video op Valentijnsdag. Oh. Mag ik je wat vragen, mevrouw? Ja. Ja? Oh, ik vraag je wat op Valentijnsdag. Oh, dat moet je beter niet aan. Ja, oké. Ja, hartstikke leuk. Nou, ja, Valentijnsdag. Ja. Hast u ooit voor Valentijnsdag een anonieme brief gekregen of iets dergelijks? Nee, gelukkig net. Nee, Net? dat zou ik net willen. Nee, echt net. Nee, toch? Doe wel? Ja, ik had wel eens een keer een anonieme brief gekregen en dan wist ik net van waar het weer. Dan moest ik het rieden. Ja, maar dan wist het toch gewoon een beetje. Of nee, dat aan mij, ja. Aan je, doe is vast wel een keer een brief. Nee. Dat zou het eng vinden of zo. Ja, een beetje stalkerig vind ik dat. Ja, ja toch? Ja, je wist dan niet mijn huisadres, denk ik. Dus vind ik wel een beetje eng, ja. Zag het dan op de zoen. Oh, nou, ik wil. Oké, sorry. Dan van oh, sorry, want al die vrouwen die ik ooit een keer een anonieme brief stuurde haar. Ja, daar is net van. Vind ik net van, echt net. No go? Nee, no go. Ik ben net gewaardeerd. Stel Nee. je voor, er is nog een jongen die denkt van, hé, leuk Franke, ik stuur haar een brief. Anoniem, dat is ook Dan niet van... die namen er wel bij, denk ik. Dat hoop ik wel. Ja, Dat is het jammer. ja, oors is jammer, maar... Dat is zeker het pensioen. Ja, nee, Tegen nou. dank voor de dienstjoch. Ja, alsjeblieft. En dan een heel noffelijke Valentijnsdag. Ja, nou, Jimmik. Ja, dankjewel. Nou, wat zijn, hoi. Hallo, mag ik je wat vragen, mevrouw? Alleen omdat mijn moeder je video's zo leuk vindt. Oh ja? Oh, grappig. Ik wist niet dat ik in die doelgroep inmiddels zat. Maar, Ja, ook. hey, ik vraag me af, hast u zin op Valentijnsdag? Ja, niet echt. Nee, niet echt, nee. Nee, ik doe nooit echt wat met Valentijnsdag. Het is ook nog nooit voorgekomen dat ik wat heb kunnen doen, dus nee, niet echt. Nooit een anonieme brief gehad of een kaart of een anoniem bos bloemen? Een roosje van mijn vader, maar voor de rest, ja, nee, ik kom niet verder dan dat, helaas, nee. Hoe kan dat dan? Geen idee, geen succes in de liefde. Nee. Nee, helaas, nog niet. Maar ja, wie weet, ik ben nog jong. Ja, je dag van de liefde. Of dat jij misschien niet van iemand denkt van, hé, die stuur ik een brief. Ja, ik denk niet dat ik dat durf. Ik heb ook geen idee. Misschien ben ik een beetje te oud hoor. Is het nog wel een beetje hip eigenlijk om een anonieme brief te sturen? Ik denk het niet echt meer. Nee. Ik zie het in ieder geval om me heen niet echt gebeuren. Nee. Ouderwets. Ja, ik denk het wel een beetje. Het zou wel leuk zijn. Ik vind het zelf wel leuk. Maar of het nog gebeurt, dat is echt de vraag. Nee. Stel je voor, er is nu iemand waarvan je denkt van die vind ik leuk. Die durf ik niet direct te benaderen misschien. Hoe zou je dat dan aanpakken? Ja. Ik kom toch wel met vragen, hè? Ik bedenk het ook zomaar in één keer hoor. Dus, Nee, ja, ik heb geen idee. Ik denk toch maar snel opschrijven, in een envelopje stoppen en maar gauw geven en er niet meer aan denken dan. Ja, hopen dat het goed komt. maar anoniem dan? Ja, ik denk het wel. Ja, misschien nog een kleine stille hint. Laten we maar een beetje graven, zoeken. Nee, zoiets. Maar is er iemand waar je een beetje een secret crush op hebt en die het misschien nog niet weet, maar waar je denkt van nou... Ja, altijd wel toch een beetje. Je hebt altijd wel een oogje op iemand, neem ik aan. Je vindt altijd wel iemand mooi en bewondert altijd iemand. Denk ik. Vind ik wel in ieder geval. Ja, is het genoeg om iemand een anonieme brief te sturen? Momenteel niet. Momenteel niet, nee. Nee. Nou prima, dankjewel. Geen probleem. Succes. Ontzettend, ja dankjewel. Ontzettend. Hoi. Can I ask you something? Yes. You are already busy for Valentine's Day? No, I found this and I just took it. I really hope it's not someone's gift, but yeah, I just took this. Because I was asking the people on the street what they're going to do on Valentine's Day. I don't know yet. Maybe I saw that the place where I live, they're organizing like a movie night, so maybe I'll go to that. But I don't know yet. Where do you live?
Here in Leeuwarden. Oh, just here in Leeuwarden. Okay, yeah, because you're obviously, I guess, not from Leeuwarden, I guess, but No, we're students. Yeah, where are you from? I'm from Hungary. Okay, Hungary. So is it common in Hungary to do something with Valentine's Day? Yeah, they do like, I don't know, for me in school they always did like gifting, for example. So that's a thing, I guess. But mostly just the couples go on dates. Because well, when I was young, we did like how do you say it? Anonymously? Yeah, like anonymous. anonymous messages, like a letter or something. Is it also in Hungary? Yeah, it's the same thing. Yeah. Did you ever had a letter anonymously? Yeah, I had, and I also wrote. Oh yeah, also anonymously. Yes, also anonymously. Did you ever was it getting out? Like, oh, now it's known that you were the writer. No, thank God, no. I'm really happy that it never got out because I was young and I wrote some stupid things, but yeah. Okay, yeah, it's maybe that's just when you're young, you're doing these things. Exactly. And are you going to send this year somebody anonymous letter? No, I'm not. Definitely. Definitely. No. Well, maybe you're getting something. No. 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 You never know. You're also from Hungary? No, I'm from Portugal. Oh, Portugal. Okay. Oh, there was like an anonymously honking. Yeah. Thank Well, okay. Thank you very much, and enjoy your film night. Thank you so much. Thank you. Have a nice day. Yes, thank you. Bye. Dit is het dan, wat doseren. Hallo. Hi. Jo, ben je toch van de geweldig? Ja, klopt ja. Je bent van de shift? Shaft? Wat is het? Van de shift. Shift? Wat is de shift? Shift, dat is... Waarom ga je nou zo lachen, joh? Dat is een onderdeel van de harmonie. En dat is eigenlijk theater voor jongeren. Dus een beetje alternatiever, een beetje... Ja, leuk. En dan heb ik een vraag onder je natuurlijk. Ja, ja, oh, ja. Hestel ik al een Valentijn? De cameraman begint heel wat laatste in één keer. Ja, mijn vriendin. Oké. Vrouw, vriendin. Vrouw, Het is een vrouw, mijn vriendin, ja. Twijfelgeval? Nee, geen twijfelgeval. Twijfelgeval op wat? Voor gebied. Weet ik nog net. Nee, dit is mijn eerste interview ooit. Dus het is nog net heel soepel. Dit is zo selectief, we weten dat het een vrouw is. Oh. Oké, even zien. En dan een beetje het tegenovergestelde. Hest ik een ex? Had ik een ex? Ja, dat is 150. Nou, dat is een mooie score. En is er iemand die er echt bij... Ja, toch? Mooie score. Is er ook iemand die er echt bij is, Bleu? Dat is echt toch van, of die echt heel leuk, of die echt... Nou ja, gewoon helemaal kut. Zo, dan echt uiteenlopende dingen, hè? Ja, er zijn meerdere mee, Bobby Bleu, hè? Ja hoor, hè? Van welke was de bieden? Ja, doe dan toch maar Rosalie. Nee, die had ik nooit gewoon, nee. Anne Mart. Wat? Hoe? Anne Mart? Anne Mart? Nee. Nee, ik net. En Kevin. Kevin? Nee, Kevin, ik net. Noem even iemand, anders kunnen we heel Die lang. kennen we ook naar boven, denk ik, hè? Oké, maar neem even iemand in een holle op. Gewoon, hoe snel is het? Ja, ik ga je in hollen. En dan kiest die reten door middel van Heartbreakers. En als het een Ian, nou ja, als daar Ian Heartbreaker jou is, dan wie is best wel aardig, nou, het is best wel goed uitdoen. Maar binnen te zien, dan wie het gewoon echt teringleier. Dus... Jeetje. Nou, ik gewoon heel... Ja, nee, dan moest ze pakken en... pakken? Ja, ik pakken. Wel lekker op zich, Heartbreaker, toch? Dus ik vind het wel een beetje tegenstrijdig. Want ik moet dus meer eten als diegene vervelender weer. Terwijl ik vind Heartbreakers wel lekker. Ja, dat is heel moeilijk. Het is wel heel lastig iets, hè? Dat is 4 die we vragen, terugjaren. Oh, lekker dan. Nou, ik ga het niet een beetje, maar het is wel lekker. Het winnen 2 of hoeveel wint het? Nog binnen het rijden. Dan ben je te draaien. Dus je weer wil gewoon wel prima, het is wel gewoon goed. Ja, het goed is gewoon. Nou, dat is wel mooi. Hey, Debbie, dit is hem even die. Debbie krijgt 3 Heartbreakers. Nou, dat wie hem dan. Ja. Dankjewel. Maar dan mag ik die aan het vregen, hè? Oh, herenmeesken. Ja. Als ze bij Valentijnsdag wel eens een keer een anonieme brief sacreren. Nee. Of Nee. iets oors anoniem. Een anoniem blomke, ken dat? Ja. Een anoniem bloem. Nee, niks anoniems. Nee. Ja, net. Ja, iedereen vindt mij gewoon heel vervelend, denk ik. Nee, anoniem net. Nee. Had zelf wel eens dingen die een anonieme boodschap verkondigen tijdens Valentijnsdag? Nee, ik vind het zo typisch of zo.
Ja, van Valentijnsdag, dus dan moet het... What the fuck? Goed. Ja. Maar dan moet het opeens, vind ik een beetje vreemd. Ik denk van, de ken ik gewoon op Maar de als het moet een Valentijnsdag, dan was die als die een anonieme brief of een kaart toegast. Nee, ik net. Nee. Ik heb hem een heel doof verhaal ophouden, maar... Ik zei, ik wil zeggen van ja, dat doe ik net nooit, hè. Maar precies die dag maakt al, ja. Nou, behoort dagen die ik het net. Nee, klopt. Ja. Misschien is het wel goed dat het zo'n dag is, dat het een liefde verkondigt kerst van hier. Ja, eigenlijk zie ik wel weer. Maar ja, toch vind ik het een beetje... Ik spruts niet slecht maar vooral misschien die zei juist van als iemand anoniem een brief of kaart stuurt of zo, dan vind ik dat stalken, dat ook heel net. Nou, dat is dan ook wel heftig. Het is ik wel weer wat lees natuurlijk. Van eigenlijk durf ik het net helemaal, maar toch. Maar ja, dan denk ik van, als hij een echt leuk vindt, dan kies ik gewoon echt naar diegene taggen in. Ja, het is misschien een beetje onderdeel van het liefdesspel. Hè? Zeg van nou, dan een beetje anoniem eerst en dan een beetje, ja. En dan kun je later zeggen van, die weer voor mij. Ja, het is een soort van het geheim bewaren voor de trouwerij. En dan, ik wie dat. Of, dat is heel spectaculair. Ja, dat is een hele mooie ontknoping. Oh, ja, die stalkbrief van die. Nou, flikker dan maar op. Ja. Nee, maar ja. Ja, moet ik nog wat tussen? Ja, weet ik het. Ja, dit is kut. Ja, best. Succes, hè? Oh ja, wacht, dat is ik. Wat zei je? Dan moet ik weer interviewen. Oh, ja. Ik nog, omdat je mij had in. Ja. Een leuke roos. Ja. Gewoon gratis, dus dat wil je hem denk ik misschien wel. En dat is ik voor Shift, want dan heb ik een voorstelling en die giet ik hoe de leefde en ik hoe het net altijd even makkelijk is. Hoe leefde meerdere kanten kent, zeg maar. Dus welke vind jou het mooist? Ja, dit is moeilijk. Ja. Puh. Zit er oren van roze op of is het hetzelfde? Het is al hier hetzelfde, ik ben gewoon oren roos. Rosa. Roos heb je er in. Rosamunda. Ja, ik pak hem gewoon in de eerste de beste. Zo. Nou, top. Nou, mooi toch? Ja, heel mooi. Dus die pak ik gewoon. Ja, waarom? Dan kan je nog geen haar net. Wil je een roos? Een roos? Nee? Nou. Nee? Nou, top. Nou, leuk jongen. Ik heb het leuk voor de vrouw om mij nemen. Hey. Ik wil wel in. Bokkenworst. Ja. Hokkerworst. Even zien. Het is heel Ja, mooi. dit is lastig, maar hè? hier is een grut, hier is een wat lietsen, hier is een heel roze en heel wit en hier is een compleet roze. Ja, jongen, dit is Hij moeilijk. beschroeit ze dan. Ja, ik beschroeit ze eerst even voordat we de definitieve keuze maakt. Ik ga de keuze maken. De kar. Nou, top. Nou, leuk. Hey. Nou, succes hè. Nou, je ook bedankt hè. Ja, nou nog fijn. Succes. Ja, dankjewel. Succes hè. Ja, hoi. Mag ik je wat vragen, mevrouw? Deze jongen wel. Oh, deze jongen wel? Of wil je het aan mij vragen? Ja, nee, jongen, maar ook prima. Ja, het maakt het mij niet zoveel uit, joh. Vertel. Ik ben niet zo voor de kamer. Nee? Nou, dan moet je erachter, dan moet je erachter blijven. Hè? Ja, meneer, het is bijna Valentijnsdag. Ja, inderdaad. Ik ga niet zoveel doen. Niks? Nee, helemaal niks. Geen liefdebedrijven, zou ik zeggen. Dat is wel heel bedreven, maar iets met liefde doen. Met de liefde gaat het niet zo goed op dit moment. Dus ja, dan maar niet hè. Wat gaat er niet zo goed dan? Ja, gewoon. Het gaat gewoon niet zo goed. Er is geen liefde? Nee, er is niks. Ja, mijn moeder natuurlijk. Dus, ja, dat is onvoorwaardelijke liefde, hè? Ja, daarom. Dat hou je altijd. Ja, maar ga je niks doen met Valentijn? Nee, ergens een anoniem kaartje naartoe sturen? Een bosje bloemen? Ja, ik zou niet weten aan wie. Dus ik zou eigenlijk mijn moeder meenemen naar de film of zo, maar gaat hem ook niet worden, want er zijn geen plekken. Dus. Wat een sneu verhaal dit, joh. Ja, het is niet best. Nee. Maar misschien volgend jaar beter. Het is elk jaar zo. Dus, Kunnen we misschien iets voor jou betekenen in dit verhaal of niet? Ja, misschien. Als er iemand aan het kijken is, weet je, die denkt, oh, wat een leuke jongen, weet je, ja. Ja, bel me maar. Of stuur me een berichtje. Ja. Jullie weten het. Prima toch? Ja, nou, Ja. Wie weet. Ja, daarom. Ja, gewoon een comment onder deze video en dan moet het goed komen, toch? Waar kan ik hem kijken? De Frieske Vlogger, YouTube. Is goed, ga kijken. Succes hè? Komt goed. En fijne Vadersdag. Komt goed. Oké, hondje, hoi. Ja, mevrouw. Ja? Het is bijna Valentijnsdag. Doe ik helemaal niks aan, nee. Nee, doet u er niks aan? Nee, helemaal niet, nee. Nee, waarom niet? Geen vrienden. Geen vriend, nee? Nee, helaas nog niet. Misschien krijgt u een anonieme kaart of zo misschien. Misschien. Geen flauw idee, weet ik niet. Wat zou u ervan vinden als u een anonieme kaart of brief zou krijgen? Het zou leuk zijn. Ja. U mist wel wat liefde in uw leven? Soms wel, ja. Op welke moment is dat dan? Gewoon als je alleen bent ook, dat soort dingen ook. Nou, dat vind ik wel niet best. Nee.
Maar ja, mij niet vaart als je wel gelukkig in je eigen leven bent. Ja, dat Het is is ook wel weer zo. belangrijk, je positiviteit in jezelf hebt. Maar bent u dan hoe moet ik dat zien dan? Bent u dan actief op zoek naar een vriend of zo? Gewoon actief op zoek, ja. En hoe gaat dat? Gewoon via sociale media. Of misschien in real life, misschien dat je wel er vindt. Maar wat voor sociale media gebruikt u dan? Facebook, Instagram. Hoe gaat het dan? Dan ziet u iemand waarvan u denkt van hé, dat is een leuk persoon, die stuurt een berichtje of zo. Ja, zoek gewoon een berichtje toe ook. Geen Tinder? Is Tinder nog überhaupt nog gangbaar? Ik heb geen idee. Nee, Tinder is niet meer deze tijd meer, nee. Nee, echt niet? Tinder voor sukkels ook. Oh ja? Ja. Ik heb vroeger wel eens gebruikt, toen ik nog vrijgezel was. Nee, ik niet, nee. Nee? Tinder zit alleen domme mensen ook op. Oh ja? Ja. Dat is niet leuk. Nee, is niet leuk ook. Maar u weet het wel, dus u hebt het wel eens een keer gebruikt. Ik wel eens een keer gebruikt, maar daar heeft een vreemde bericht naar je toegestuurd. Vreemde types ook, maar ja, ben er mee gestopt. Wat voor vreemde types dan? We sturen ze gekke dingen. Ja, ze doen gewoon gekke dingen naar je toe ook. Zoals rare dingen naar je toe. Daar ben ik gewoon helemaal klaar mee. Maar rare vragen dan? Of wat doen ze? Gewoon rare vragen, rare foto's naar je toe sturen. Daar ben ik gewoon helemaal klaar mee. Snap ik, ja. Nou, ik wens u heel veel succes in de liefde in ieder geval. Een hele fijne Valentijnsdag. Ja, dankjewel. Hetzelfde. Dank u wel. Hoi. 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 Wij vragen de mensen op straat even over Valentijnsdag. Oh, om Valentijnsdag. Ja, nee, ja, leuk, denk ik. Heb je er zin in? Nou, maakt mij niet zoveel uit, nee. Nee. Doet je niks? Nee. Geen kaarten versturen, kaart ontvangen. Nou, kaart ontvangen sowieso niet, maar kaart versturen sowieso ook niet, nee. Maar waarom niet ontvangen dan? Heb je geen adres? Nou ja, ik heb wel een adres, gelukkig wel. Maar ik denk niet dat ik een kaart ga ontvangen, nee. Nee, waarom niet dan? Nou, wie gaat mij hem sturen? Ja, dat weet ik niet. Nee, Maar... precies. Dat weet ik dus ook niet. Oké, nou, dat kan toch best zijn dat iemand een secret crush heeft? Nou, nee, dat denk jou? ik niet. Dat denk ik niet. Dat denk ik niet, nee. Nooit eerder meegemaakt? Nee. Of zijn ze daar gewoon direct heel open en zeggen, ik vind het gewoon leuk? Nou, ja, als het gebeurt wel, ja. Maar ja, zo vaak gebeurt het ook weer niet. Nee. Oké, heb je nog een Thunderdome-jas aan? Ja, ik heb zeker een Thunderdome-jas aan. Ja, hier. Ja, inderdaad, ja, ik zie het, ja. Ja, mooi hè? Mooi, hè? cool. Dat is van dit jaar. Van dit jaar? Ja, deze is van dit jaar, ja. Ja. Maar wat wil je daarmee zeggen dan? Dat het gewoon, ja... Ze zijn ook ouder? Ja, geen idee, maar... Nou ja, deze is gewoon van het evenement van dit jaar geweest. Oh, er was dit jaar een Thunderdome? Ja. Nou, vorig jaar, dit jaar, ja, weet ik eigenlijk niet meer. Nee, maak je daar afgelopen jaar, binnen het afgelopen jaar heeft Thunderdome plaatsgevonden. Oh, wat was het dan? Ja, was wel leuk. Wel veel te druk, maar was wel leuk. Ja, absoluut. Waar was het dan? Jaarbeurs Utrecht. Ja. Daar heb je staan hakken. Ja, zeker. Absoluut. Absoluut staan. Wat is jouw favoriete hardcore act dan? Early hardcore vind ik het leukst. Ja. Maar zijn er bepaalde namen, bepaalde DJ's van, oh, dat vind ik echt DJ Promo, vind ik fantastisch. Nou, ik luister zelf. Busfus, New Fight. New Fight. Masochist. Geweldig. Veel Roughneck luister ik nu. Oh, ja. Veel Roughneck en Painbringer luister ik ook wel veel. Painbringer? Ja. Leuk. Ja, zeker. Zeker heel leuk. Goed, hè? Absoluut. Ja, het verhaal is dag van liefde en je luistert naar Painbringer. Ja, dat is ook een beetje confronterend misschien. Nou ja, misschien hè. Zou je denken hè. Nou, dat is gewoon de naam van die artiest hè. En god, wie vind ik nog meer leuk? Ja, heel veel. Heel veel artiesten vind ik leuk. Ik heb ook wel naar Thunderdome geluisterd, ja. Ja, Ik denk de early waar jij het nu over hebt, denk ik. ja, dat denk ik wel. Ja, laatst heb ik nog een cd van Thunderdome 96 gekocht. Dus, 3 Steps Ahead. ja, daar heb ik een plaat van gekocht laatst. Dat is ook perfect. Top. Helaas dat hij er niet meer is, Peter Paul Pigmans. Dat weet ik wel. Dat weet ik dan weer niet. Nee, die is volgens mij 2003 is hij al overleden. Ja. Boel. Ja, het gaat sowieso de laatste tijd achteruit met de Hardcore Legends, om het zo maar te zeggen. BSD, DJ Chosen Few. Chosen Few, ja. Ja. Die zijn allemaal nu al dood, helaas. Helaas. Ja. Heel vaak gaat het over de oude rocksterren. Die zijn vaak wel in het nieuws, maar de oude hardcore legends, daar hoor ik niks van. Nee, nou ja, ik zie het dan toevallig wel in het nieuws voorbij komen. Ja, mijn telefoon die volgt mij natuurlijk, dus die zit van hardcore nieuws, hier krijg jij het mee. Maar ja, helaas vind ik dat altijd. Dan denk ik van, oh, jammer. Die heb ik letterlijk nog gezien, laatst. Ja. Nou, prima, bedankt. Nou, geen probleem. En nog een fijne dag verder. Dankjewel, jij ook hè. Hey, Tot doei, ziens. hoi. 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 Nou, goeiedag. Maak je wat vreetje, mevrouw?
Nou, dat mij wel. Ja? Je bent aan het verhuizen? Ja, dat klopt. Ja. En waar verhuizen je naar heen? Woon in Lauwen nog steeds, maar gewoon ergens wel zinnen. Hoe vond je het net maar leuk? Nou, dat is het net. Maar gewoon iets meer plak nou. Dus iets meer ruimte. Ja. En wat voor spul neem je al je mij dan? Ik zeg een mooi computer daar, of net? Ja, dat is wel een mooie computer, ja. Ja, zeker. Die is van mijn vriend. Gamecomputer, wat is dat? Ja, klopt. Ja. Dat is een gamecomputer, ja. En ben er ook dingen wat je over denken van, goh, waarom hak ze nog steeds? Nou, we hebben heel veel fut gooit. Dat. Ja, dat doe je gewoon als je geen verhuizing, denk ik. Ja. Dat denk ik, kijk, want ik les ik mijn vrouwensken en die zei van, ik had nog heel vol van vroeger. Nou, ik zei ik net, want ik ben al 10 keer verhuisd of zo. Ja, nou ja, dat is het. Dan gooi je gewoon ding fut. Dat is een mooie manier om je minder spul te krijgen eigenlijk. Ja. Maar kom je oorspronkelijk uit Lout? Nee, ik kom uit Gediek. Ja. Was net waarom naar de Gediek? Nee, ik hoef eerst nog net waarom naar Gediek. Nee, Lout vind ik mooi zo. Eerst nog net. Nee, eerst nog net. Misschien later. Dan wil ik wel weer in het dorp ben, maar eerst maar in de stad. De Gediek is op zich wel een leuk plakje, toch? Ja, dat is wel een mooi plakje. Ja. Ja. Succes met het verhuizen. Nou, dankjewel. Nou, fijne dag. Ja, dankjewel, doe ik, hè. Goed, Sjen, hoi. Dan gaat de door dicht of geef het wantrouwen? Want, Nee, ik ben nog meer speel erin. nog meer spul, ja. Nou, succes, hè. Hoi. Geweldig.